This is a Ripple Film production. Today, 15 years long. It was back then in 2002, after Tommy was born. We got evicted from our home, and then the Habanil family was there to our rescue. From then on, Tammy has been living with them, and today, 15 years later, I have no regrets. Ik ben Tommy, Romario de owner. Ik ben 15 jaar en ik woon hier al sinds mijn 4e maand. Ik zit hier in een pleeggezin. Dit zijn niet mijn echte biologische ouders, maar ik voel ze wel als mijn biologische ouders. Ik heb 3 hobby's die ik echt heel veel van hou. Vliegeren, voetballen en muziek maken. Nu ben ik een vlieger aan het maken. Deze hier. En die ga ik zo meteen in de lucht doen. Doe eens je joe. Kijk hoe hoog die joekel loopt. En nu gaat hij lekker ronkalellen. Of Curaçao noemen we ronkalellen. Zet achter de zakpapiertje. Zet je aan een touw, kijk welke geluid hij nu maakt. Wow. Ik ga nu maar even stappen vliegen hoor. Ik moet zo naar de kapper. Vanmiddag heb ik stage aan en ik moet er kakkie uitzien. Ja, ik ken hem al sinds mijn kleine. Kapper, vriend. Ik voel hem juist als een familie. Het is in alle twee culturen zijn er andere regels ook. Maar ja, ik vind het allebei wel fijn. Dat ik steeds nog gewoon in mijn eigen cultuur ook kan optrekken. Samen met mijn echte ouders. Maar ook met mijn pleegouders. En ja, ik voel me ook thuis bij alle twee. Ik loop hier 3 dagen in de week stage bij School Lodge. Mijn vader heeft me geholpen met stage zoeken, ja. Vanaf kleins af aan wist al dat ik heel veel van koken hou, dus in de keuken werken. En dat heeft me geholpen, ja. Dat ik nu ook hier kan staan en mijn vak kan leren, ja. They taught him well, they grew him well. They never separated him from us. And for that, you know, I am truly grateful and I am really happy with the family that have my son. Because as a mom, you always need the best for your child, you know? Yeah.